Welkom bij Delfshaven TV. Een volledige maaltijd maken, dat konden kinderen leren bij speeltuin Confetti aan de Korenestraat. Wortel. Ja, dat kan je toch zien. En waar is dat goed voor? Dat is goed voor een paard, maar ook voor groenten. En waar gaat het in? In een soep. In de soep. Je bent al goed. Het is best fijn en iedereen kan wel eens een soepje zijn. En een soepje maakt het meest bescheiden. Je bent een super de soep. Ik heb sla gesneden, tomaat, komkommer, wortels en nog veel meer. Maar wat wordt het uiteindelijk allemaal? Soep, kippensoep, aardappel en een nagerecht en een toetje. Wat is er belangrijk bij koken eigenlijk? Dat je niet in je vingers snijdt. Maar de eerste regel? Handen wassen. Hoe smaakt de soep, meneer? Lekker. Heb je hem zelf gemaakt? Een beetje. Toch? Je hebt de groenten gesneden? Nee, niet gesneden, maar wel geschild. Okay. En jij, heb jij al geproefd? Ja, hij is heel lekker. Maar wat is nou het allerbelangrijkste bij koken? Nou, dat je je best doet en ik zou zeggen, iedereen kan koken. En dan nu, wat praat wat over het nieuwe parkeren in Rotterdam. Vanaf de grote visserijmarkt hier in Delfshaven. Ik vroeg me af of jij nog een mening had over de nieuwe parkeermeters. Want we horen heel veel mensen mopperen. Ik vind over het algemeen de parkeermeters naast de markt moet gewoon weg. Klaar. Dat er ophef over is, is terecht. Want de nieuwe parkeermeters die ze ervoor in plaats hebben geplaatst, veel te weinig. Zijn meer dan de helft van die parkeermeters zijn weg. En ze hebben er maar van de 6 meters hebben ze er maar 2 voor teruggeplaatst in zo'n straal van een wijk. En dan moet je 6-7 straten omlopen om te kunnen betalen. Ik vind het verschrikkelijk. Waarom? Omdat mijn vriend komt bij mij op bezoek. En het is moeilijk om te parkeren. Mm-hmm. Ja, af en toe gaat hij bellen met de telefoon ook. En dat is moeilijk. En de parkeermeter is ver van ons ook. Je moet altijd zoeken waar is een parkeerding. Die dingen staan dus veel te ver uit elkaar, wat ik hier op de markt van het publiek begrijp. Ja, ik vind het wel goed, denk ik. Ik hoor er waar weinig over eigenlijk, over de nieuwe meter. Ja, ziet er goed uit. Vind je? Ja hoor, zo makkelijk. Echt waar? Ja, ik hoor alleen maar mensen klagen. Ja, in het begin natuurlijk. In het begin had ik ook even één dag dat ik even niet snapte, maar als je het 2-3 keer, dan snap je het wel. Heel veel mensen weten niet. Er is helemaal geen campagne voor overgevoerd, helemaal geen folders uitgedeeld, helemaal niks. Ze hebben gewoon foetsie-boetsie, we gaan kenteken parkeren. En daar ben ik niet zo blij mee. En heel veel mensen niet hoor. Gisteren, mijn vriend, hadden we ook een bekeuring gekregen. Ja. Hij stond daaraan te zoeken, die nummer van die dingen van moeten naartoe bellen. En ja, hij vindt niet. Hij kon die dingen vinden. Die controleurs waren maar in de deur. En ze gingen kijken, ja meneer, maar u bent nog niet parkeerd en dit en dat, u bent nog niet betaald. We hebben in Rotterdam een instantie dat heet Stadstoezicht. Nou, ik kan net zo goed tegen die flat die daar staat aan gaan praten. Want dat heeft net zoveel effect als tegen iemand van Stadstoezicht iets zeggen. Wat is het systeem eigenlijk? Ik heb geen auto. Gewoon je kenteken invullen, indrukken en dan via die cijfers en dan hoe lang je wil staan en dan pinnen eronder. En kan je dat dan vervolgens op een afstandje doen? Dus als je één keer, kan je het verlengen of zo? Of moet je elke keer terug? Dus ze zetten minder meters neer, maar je moet wel elke keer teruglopen?
Ja, maar dat moest toen ook met een kaartje. De oude systeem was wat makkelijker natuurlijk. Maar de generatie, de jonge generatie nu, die gaat allemaal mee met de tijd. Hè. Ze hebben allemaal een Android-telefoon. En dan kunnen ze prikken en weet ik veel, dat soort dingen doen. Ik denk meer meters erbij komen, want dit kan echt niet. Dat mensen 6-7 blokken om moeten lopen. Of ze moeten meer campagne voeren voor dat brikken of dat andere, weet je, dat parkeren met je sms. Dus het is niet zo van, nou, we zetten de parkeermeters, dus mensen hebben dan meer parkeermogelijkheid. Zo is het niet, anders kan, in Zuid kan niemand parkeren. Hoe dan ook, je blijft op paal staan. En dan nu meer over de Lief en Leedweek bij buurthuis Botoe. Een aantal jaar geleden hebben wij een buurtproject gehad in Rotterdam-Noord. De bedoeling was dat buurtbewoners helpen met kleine klusjes. Eén klusje daarvan was een oudere man, Wim. En Wim die had een aantal operaties ondergaan, maar woonde op de derde etage zonder lift. Maar had een hondje Danny en hij kon zijn hondje niet meer uitlaten. Dus ze had het al een aantal keer aan zijn buurvrouw gevraagd, maar ja, die dacht op een gegeven moment ook van ja, daar gaan we weer. Die deed zijn boodschappen al, dus ja. En hij kwam bij ons project terecht. Toen hebben we met een aantal mensen uit de buurt en een basisschool gezorgd dat in ieder geval dat hondje niet naar een asiel hoefde. Die kon gewoon bij zijn baas blijven, totdat de baas weer genezen was, werd het hondje gewoon uitgelaten. Nu gaan we zo'nzelfde project in Delfshaven starten. Mensen die tijdelijk niet meer voor hun dier kunnen zorgen of niet goed genoeg voor hun dier kunnen zorgen. Die kunnen ondersteuning krijgen van buurtbewoners. En die buurtbewoners, dat zijn mensen die het op vrijwillige basis doen. Het kan er één zijn, het kunnen er meerdere zijn. Het hangt eventjes van uw eigen wens af natuurlijk. En het dier kan een hond, kat, spin, kanarie, noem het maar op zijn. Dus we zijn op zoek naar mensen die behoefte hebben. Dus die misschien een dier hebben waarvan ze denken, ja, die kattenbak die krijg ik niet meer geleegd, want ik heb last van mijn schouder. Bijvoorbeeld, we zijn daarnaast ook op zoek naar mensen die eigenlijk wel een dier willen, maar die om financiële redenen of ook omdat ze bang zijn dat ze niet goed genoeg of niet lang goed genoeg voor kunnen zorgen. Want de derde partner in dit project, dat is de dierenbescherming. En u kunt dan via de dierenbescherming een wat moeilijk plaatsbaarder dier te leen krijgen. Dus dat betekent dat u daarnaast een vrijwilliger kunt krijgen of meerdere vrijwilligers. En u kunt een dier krijgen van de dierenbescherming. Ik heb al een lekker dier. Ja. Studenten van het Scheepvaart- en Transportcollege krijgen les aan de Koolhaven. In Rotterdam is het net andersom. Gebouwen worden sneller groot dan wij. Wij houden onze eigen stad niet bij. In Rotterdam keert de tijd zich om. Goeiedag, kunt u kort vertellen wat er hier gebeurt? Ja hoor, we zijn bezig met praktijklessen voor het Scheepvaart- en Transportcollege. Deze jongens die doen de opleiding BBO Matroos. En zij leren hoe ze een drenkeling uit het water moeten halen. Dus en dat is nu met een kleine boot, maar ze zullen het later ook met een binnenvaartschip moeten kunnen. En misschien ook later in de zeevaart op zee. En in alle weersomstandigheden begrijp ik. Ja, zoals u nu ook merkt in alle weersomstandigheden. Dus het heeft geregend, het waait, dus in alle weersomstandigheden. De goden zijn me nu goed gezind. Wat voor soort opleiding is dat, wat ze doen? Deze jongens die doen een tweejarige opleiding. Die doen werken en leren. 80% doen ze eigenlijk al werken in de binnenvaart als matroos zijnde. En daar hoort een 20% school. En daarbij halen ze hun niveau 2 diploma, hun mbo niveau 2. En zijn ze eigenlijk helemaal gereed om ook te kunnen varen in de binnenvaart. En de meeste van hun zullen verder gaan met de opleiding schipper. Dus om dan ook in de binnenvaartschip zelfstandig te kunnen besturen. Met alle papieren, met groot vaarbewijs, gevaarlijke stoffen, marifoon en ook radarcertificaat. Hoe vaak gebeurt dit op het water? Dit gebeurt zelden.
Het is wel vaak met afmeren en ook met zaken die zeg maar, spelen op het water, zoals bijvoorbeeld stuurloze jacht. Ja, hoe ga je die eigenlijk omzeilen en dan rekening houden met externe factoren, zoals nu ook met wind. Ja, dan moet je natuurlijk wel kunnen anticiperen. En ja, dat kunnen we natuurlijk hierbij ook gaan oefenen. Dus we oefenen nu met een pop, maar ja, het zou ook in de praktijk bijvoorbeeld ook kunnen zijn met bijvoorbeeld het opvissen van een reddingsboei of dergelijke. Dus. Kom je hier in de koolhaven nou speciale problemen tegen? Nee, eigenlijk niet. We zitten hier nu natuurlijk gewoon op de schie aan het roeien. We gaan ook wel eens een keer de koolhaven binnen. Daar houden we wel rekening mee met de bewoners. Dat we niet om 8 uur 's ochtends zo lekker gaan roeien en alles. Maar ja, dat vinden ze niet zo fijn. Zo'n roeiboot maakt toch een hoop herrie. En leerlingen zelfs iets meer. Nou ja, zoals je... Er zijn ook dingen... Hé, hey, ze is geen vender, hè? Leg de maar neer, dan kunnen hun. Krijg je ja. Trot misgaan. Want op het Wena voelen we ons klein. Tussen de blokken dozen zijn we zoet. De vraag is... Oh, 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 oh. Sporten met Dynamisch Delfshaven. Let's get it started in here. And the bass keeps running, running, and running, running, and running, running. Dynamisch Delfshaven is een stichting die actief is in deelgemeente Delfshaven. En wij zijn ervoor om de sportparticipatie te verhogen. Dus we doen alles om zeg maar, de mensen in de deelgemeente meer te laten bewegen en sporten. Let's get it started in here. Let's get it started. Let's get it started. We hebben iets van 11 locaties in Delfshaven. Waar Dynamisch Delfshaven in samenwerking met sport en recreatie zeg maar beweeglessen geeft voor mensen met een wat kleinere portemonnee. En daar komen vaak onze allochtone medeburgers op af. En de taak die ik heb is om in ieder geval alle vrouwen van Delfshaven naar onze beweeglessen toe te krijgen. Dus het zijn eigenlijk dames die weinig aan sport doen, die dat ook niet in een gewone sportschool willen doen, omdat zij van islamitische afkomst zijn en dan liever niet willen sporten met mannen erbij. Wat we daarnaast ook doen is, op elke groep hebben we één van de dames zelf als een soort groepsbegeleidster. Die vult ook elke week een presentielijst in, zodat we kunnen bijhouden wanneer de dames er niet zijn en waarom ze er niet zijn. En in overleg daarmee gaat de beweegdocent na elke les samen met de groepsleidster aan tafel zitten om te kijken wie er niet was en of we daar even achteraan moeten bellen. En soms gaan we op huisbezoek. We hebben 3 soorten lessen eigenlijk. Ik zelf geef bewegingslessen en ik gebruik daarbij volksmuziek. Ik probeer in te haken op de muziek van de landen van herkomst van deze dames. Dus ik gebruik Turkse muziek, Antilliaanse, Marokkaanse, maar ook wel Oost-Europese muziek. En dan is er nog een fysiotherapeute bij ons en die geeft haar lessen op basis van fysiotherapie. Dus dat zijn allerlei oefeningen om de spieren te versterken en zij doet dat uiteraard zonder muziek. En dan is er nog iemand en die geeft vanuit de Zumba hier les. We zijn bezig met cursussen samen sportief afvallen. En dan krijgen de mensen de mogelijkheid om 12 keer met een diëtiste om de tafel te zitten. Die toegespitst op hun eigen voedingspatroon daar adviezen over geven. Is goed, ja, is wel goed. Hij heeft hele goede sporten. Dat ik heb last op mijn lichaam ook, hè, bij mijn arm. Dus ze krijgen heel goed sport. Ik vind het heel fijn. Ja. Soms is het zo gezellig met een groep. We zijn, het is nu 2 jaar geleden, zijn we met 44 dames naar Istanbul geweest. Hartelijk dank voor het kijken naar Delfshaven TV. Volg ons ook op YouTube, Twitter en Facebook. Let the whole world know you're out there. High in the heart. Ladies and gentlemen.